Ter Leden TV wordt mogelijk gemaakt door Heibedrijf Emcol BV. Voorafgaand aan de wedstrijd Ter Leden tegen Sparta Nijkerk hebben we hier pupil van de week Bart Harleveld. Hij is 11 jaar oud, speelt in de JO12-2 en hij voorspelt voor vandaag een 2-1 zege voor Ter Leden. Wat knap zou zijn, want Sparta Nijkerk is de koploper. Maar Ter Leden heeft natuurlijk wel nog de goede sfeer van vorige week in zich toen het met 2-0 uit bij Lisse won. Mooi verlengd van Edja Bouni. En dan is daar de overtreding op van Otterlo en krijgt Ter Leden een vrije trap. Het waaide en het waaide. Het was onwijs winderig bij deze wedstrijd. En beide ploegen hadden daar ook last van. Maar Ter Leden heeft in de eerste helft het windje in de rug en krijgt daardoor dus ook deze kans. Het schot was van Otterlo. Mooi gespeeld, snel gespeeld van Ter Leden. Met hier goed teruggelegd daar van Otterlo op de paal en de rebound er ook niet in. Wat een enorme kans in de openingsfase. Uiteindelijk wordt de bal nog gemist door Limon. Maar met de wind in de rug start Ter Leden onwijs goed en verrassend tegen Sparta Nijkerk. Die hier wel de eerste kans krijgen. Met Plet hier. Plet legt hem terug. Kruiseer. En de redding is daar. Een mooie redding van keeper Daan Prins. Onderschept daardoor Plet. Kruiseer. Ah, dat is een vieze hoor. Van Otterlo. Die krijgt daar geel voor en dat mag je eigenlijk nog van geluk spreken dat dat geen rood is. Want hij loopt daar wel heel vies door. Voorzet van de Ruiter en die wordt maar net gemist. Goeie kans hoor, die had er best wel ingemogen voor Sparta Nijkerk. En zo hebben beide ploegen dus in de openingsfase goede kansen gehad. Mooie actie van Petronia. Het publiek gaat er ook achter staan. Van Otterlo wordt daar diep gestuurd. Hey, dat is een vieze overtreding. Dat lijkt een overtreding. En een gele kaart voor Van Otterlo. Dat is dan zijn tweede. Is dat nou rood? Dat is rood voor Van Otterlo. Zijn tweede geel voor een Swaap dan, denk ik. Of voor het commentaar erop. Tweede geel en dus rood. En dus moet Ter Leden in de 30ste minuut al met 10 man door. En dan ruikt Sparta Nijkerk natuurlijk bloed. En gaan ze gelijk aanvallen. Het schot mag er zijn en de goal. Ja, dat krijg je dan, hè, met 10 man. Dan blijft er een mannetje over. En dan is het uiteindelijk Burgerhout die scoort. Hier is het goed te zien. Helemaal vrij Burgerhout. Heeft alle tijd om te schieten, aan te nemen, te schieten. En dan gaat keeper Prins ook niet helemaal vrij uit. Maar is het wel 1-0 voor Sparta Nijkerk. Ter Leden wordt helemaal naar achter gedrukt na de rode kaart. En hier is het alweer raak. Het is dit keer de Ruiter die scoort. Na een fout van keeper Prins. Lullig. Het schot was van Rob Diederik. Dan laat keeper Prins los. En is daar de 2-0 voor Sparta Nijkerk. En in de rust wordt de scheidsrechter Martijn Vos, krijgt hij cynisch applaus. Omdat ja, de wedstrijd eigenlijk wel een beetje verpest is voor Ter Leden. Door die rode kaart natuurlijk. En maakt de scheidsrechter dus niet heel geliefd in Sassheim. Maar na de rust komt wel Ter Leden als best uit de startblokken met 10 man. Het was een kansje voor Limon, die hem er jammer genoeg niet in kan schieten. Maar Sparta Nijkerk herpakt zich alweer snel. Met hier
Kruiseer. En een mooie bal zeg op Plet. En Plet maakt die natuurlijk af. Niet heel best verdedigd van Sparta Nijker. Plet heeft wel een mooi dansje in huis. En zo is het 3-0. En ja, waar spelen we dan nog om? Want Terlede gaat de 3-0 niet meer goed maken met 10 man. Dat konden ze eigenlijk met 2-0 ook al niet meer. Want deze wedstrijd was natuurlijk in de rust al beslist. En hier gaat er nog een bij komen. Het is Rob Diederik die scoort. Hij maakt er 4-0 van en dat is ook de uitslag. Terlede Sparta Nijkerk 4-0. Wat gebeurde er in de 30ste minuut? Nou, ik vond dat we de eerste 30 minuten goed speelden. Nou ja, goed, Ian had een gele kaart. En voor mij voor de tribune, iedereen ziet het overduidelijk dat hij gewoon onderuit gehaald wordt. En die scheids geven gewoon een zwalbe, een tweede gele kaart. Ik kreeg hem vanwege zwalbe, niet vanwege commentaar. Nee, want ik begreep dat vanuit de zwalbe. Einde wedstrijd eigenlijk? Nee, goed, niet einde wedstrijd. Maar als je even daarna de 0-1 en 0-2 krijgt, dan is het in principe wel einde wedstrijd. We proberen nog wat de tweede helft, maar ja, het is overduidelijk voor iedereen. Ik zeg, er gebeurt voor de tribune. En we verwachten een gele kaart voor hun van de overtraining. En hij doet het aan de andere kant. Terwijl wij er behoorlijk goed speelden, vond ik de eerste 30 minuten. Ja, en dat is best gaan de wedstrijd. Ja, want dan is het einde oefening, 2-0 vlak voor rust. Wat zeg je dan in de rust? Jongens, uitspelen of verzin je nog wat? Nou ja, goed, tuurlijk probeer je nog even de controle te houden. Om dan wat te proberen om nog een voetballende goal te maken. En we hebben toch aanvallend ook nog gewisseld de tweede helft om wat te proberen. Ja, ik zeg, joh, kopjes omhoog, gaan voetballend proberen een goal te maken. Nou ja, goed, uiteindelijk is een 0-4 een uitslag. Maar ja, het is behoorlijk verpest.